Goeie. Wat heb jij hier al hier in het verkeer? Ach, van alles en nog wat, ja. Wat recycling, nou. Ik kan het altijd nog voortbrengen. Even proberen, nou. Zo'n aardigheid, ja. En hoe lang heeft dit kreemkal? Nou, hoe lang? 2, 3 jaar misschien. Heb mijn man dat maken. Hier eerst nog wat denk je, maar dat weer wat leeg. Nou, ik zei, dan gaan de mensen kennen wel door strukkelen, zei hij. Nou, hadden wij een mooi kraampje maken. En vind je dat ik wichtig, dat de boel dan nog een plakje krijgt? Nee, helemaal niet, want ik krijg wel een soort, ja. Van oordbol, van kennis en wel wat. En, nou ja, anders komt het ook bij de recycling terecht. Nou. Dus het is eigenlijk wel leuk. En komt er wel eens even wat volk langs? Ja wel, zeker wel. Ja, vorig jaar weer meer eigenlijk dan dit jaar. Maar zit misschien ook maar die corona of zo, dat weet ik dus niet. Maar ja, wel soms. En dan nou, hoe je dat? Die fietsvierdaagse weer dan altijd en dan weer wel een hele soort belling of zo. Nou, dat hebben wij niet. Nou, en dan krijg je hele verhalen. En dat is wel leuk, je. Jij is het oors. Ja, want wat dat dan gaat, het is ook wel een sociaal gebeuren. Ja, eigenlijk wel ja. Zeker. En Jostien, je nou krijgt even bij het kreemke, je bent wel gauw eens even te vinden? Nou, ik zou wel eens even zeggen, maar dat padje al eens een keer omdraait en er zit nooit zo vol wisselgeld in. Zo. Want dat hoor ik net zo maar te nemen. Nou. Dus als er dan niet een wedstrijd zou geven en had er dan €1 in zit, neem ik hem even bij mij in huis. Zo, dat gaat wel in de gaten, ja.